is the energy vibration lezing voor de weegschaal voor de jaar 2020. Ik moet best wel zeggen, bedankt voor de steun. Bedankt voor de terugkomst na al het jaar. Gelukkig een nieuw jaar. En ik vraag jullie allemaal om deze video's te delen. Vanwege door het onder zullen ook de brik krijgen voor het jaar 2020. Nou, weegschaal mensen, het is een positieve jaar voor jullie. Vanwege doordat het is de jaar van lucht. Het is de jaar van een nieuwe start. This is the year waar jullie gaat een nieuw start in je leven gaat behandelen. The year have voor jullie is victory and success voor sommige van jullie weegschaal mensen. It is the year van victory and success. Het heeft mee te maken met overcoming issues, overcoming deceptiveness, sly mensen. En daar zie je, weet je, ja, ik ben zo blij dat ik van deze mensen situatie afkom. Dat is een jaar waar je kiest om bepaalde veranderingen in je leven te gaan maken. En het is op een zeer positieve manier in je leven. Wauw. Alrighty, dames en heren. We gaan even kijken. De animal totem dat jullie hebben is a fire animal. En het is een haar. Het is in de onkeer. Dat betekent dat de ego, this is the energy of, je gebruikt je ego. En het is waar de universe wil dat je beetje balance brengen met de ego in this year. Dus als je einde jaar moet het in de oprechtpositie en niet in de omgekeer. Het is over de ego dat je moet de ego in this year even gebalanceerd. Oké? Dan hebben wij de dragon. Dat is een van mijn favoriete, de energie van de dragon. En het is krachtig omdat het is de opening van de derde ogen voor sommige van jullie. Maar het is ook dat je ziet jezelf voor wie je bent. Oké? Whatever the issue en de situatie. Het is een jaar waar je wordt geconfronteerd met jezelf als een mens. Wanneer je gaat in de speaker even gaan kijken om wie je zijn. Oké? En dat is wat komt op in this year voor jullie. Dus we gaan even verder. We bekijken de eerste 3 maanden. We zien een bericht vanuit het buitenland. En het is een bericht van je af. Van family. En het is een soort van jalouse, deceptive bericht dat jullie krijgen in de eerste kwartaal. En het heeft te doen met een zakenman. Of het heeft te doen met een ramlier of boodschappen. Maar deze persoon heeft ze energie in een verkeerde manier verbruikt. En je krijgt nieuws over dit, dat deze man heeft iets deceptive gedaan. Oké? Dus het nieuws komt voor jullie van ver af. Ik ken nieuws over je zaken of some deceptive situatie dat is gebeurd. Jaloezie en deceptive in de maand. Oeh, ja. Oké? Dus we gaan even kijken naar januari. Januari, sommige van jullie hebben een issue met een issue. En de issue kan van je af. Maar het heeft mee te doen met een oude man. Oké? Een oude man. This man is een ramlier of een boodschatter.
En whatever the issue is dat deze oude man, ik ga je vader zijn, ik kan een familielid of zo, heb iets gedaan en wordt opgepakt in het buitenland, oké? Of heb iets gedaan en wordt afgeleverd in het buitenland. Nou, deze man is een ramlier of een boodschatter, whatever issue. Dit kan ook een buitenlandse man, dat heeft iets tegen u gedaan en de cycle is now over. Oké, dus je kunt een issue met een rammelier of boodschatter, 45 jaar en ouder. Whatever the issue, this issue is now over. Oké, de cycle met deze persoon en this issue is now over. En the month of January is the energy van een cycle is over. En dat is zeer positief, omdat je begint the year with the energy van de eind van een cycle in je leven. En dat is goed. Als we bekijken de tweede maand van februari, de energie van de ego is hier. En ik zie dat sommige van jullie gaat rassen tegen iemand. Dat heb je iets gedaan. Je bloes tegen iemand dat heb je some deceptiveness gedaan. Dus whatever the issue en de situatie is, ik zie je gaat keihard tegen iemand op dat heb je some deceptiveness gedaan. En ik zie dat je krijgt best wel negatieve, misschien negatieve commenten of zo van onderen. En het is zo, het says, ja, dat is jouw mening. Bye. Bye. In de maand van maart zit niet zo goed. Je wordt beoordeeld en de beoordeling is niet zo leuk. Sommige van jullie, maart is geen positieve maand, moet je best wel zeggen. Het is een emotional maand waar je krijgt beoordeling, maar de beoordeling is niet zo leuk. Oké? Maakt niet uit. Als we kijken, de maand van april, een eind komt naar een issue. Ik zie dat je hebt achtergekomen wat geheim. Maar whatever de geheim dat was, een eind komt best wel. En je krijgt een nieuw start in de maand van april. Dus dat was heel veel geheim. Een eind komt naar de eind. En ik zie dat je hebt een nieuw start. Full out in de maand van april. It is a positive month. April, mei en juni voor jullie is zeer positief. In de maand van mei, ik zie dat sommige van jullie gaat relocaten en je gaat even naar de liefde. Dus in de maand van mei, ik zie dat je relocate en je gaat even richting de liefde in je leven, oké? En dit is zeer positief, omdat ik zie dat sommige van jullie gaat verhuizen en je gaat samenwonen of je gaat verhuizen en gaat richting de liefde van je leven, oké? So verhuizen komt op, maar ik zie dat je gaat richting de liefde van je leven, maar het is positief, dus ga daarvoor. Transition, verhuizing, verandering van baan, maar het is in de beste. Sommige van jou zullen gaan trouwen met je vrienden. Sommige van jullie, je beste vrienden, gaat je mee trouwen met. Sommige van jullie komen achter dat je beste vrienden is je tweelingziel of je zielverwant. Oké? Sommige van jullie gaan trouwen in de maand van juni. Dat gaat opkomen. Dus januari, april en tot juli is goed voor jou. Januari, april, mei, juni en juli is goed voor jullie. Als we bekijken de maand van juli, ik zie een karmatic issue. Het kan een issue met een karmatic situatie met je ouders, je moeder, een karmatic situatie met een oude liefde, een karmatic situatie met een huis of property of iets. Je verlaat dus achter jou. Dus dit wordt uit je leven verdraaien. En dit is best wel goed. Het is positief, omdat dat gaat je geld even
in je leven brengen. En dit is best wel goed. De toren komt naar beneden. Dat betekent dat je verlaat iets uit je leven. Dit is een aarde energy en dit brengt balance voor jullie lukt mensen. Maar het is positief. Dus dat vanaf april tot en met juli is je beste maand. Nou, als we gaan vanaf augustus naar december. Augustus krijgen jullie verandering en je staat stevig in je schoenen. Je krijgt geluk. Verandering en je staat stevig in je schoenen. Je krijgt geluk. En dit is zeer positief, zeer goed. Vanwege door transformatie komt in je leven. En met deze transformatie, ik zie dat sommige van jullie hebben stevig in je schoenen gestaan om deze transformatie in je leven te brengen. Dit is zeer powerful, krachtig, omdat jullie hebben besloten niet meer transformatie. En dit is best wel goed, omdat ik zie met de transformatie dat komt in, ik breng je gewoon geluk in je leven. En dit is best wel goed. Dus jullie hebben waterenergie in de maand van oktober, maar het is positieve transformatie. Als we bekijken de maand van september, ik zie een eind komt naar mensen die gebruiken ze macht. Whatever the issue, whatever the situatie is. Sommige van jullie, ik ken dat je einde werkt met je boss. Sommige van jullie besloten niet meer in een relatie dat iemand gaat de macht over je spelen. Sommige van jullie behind een vriendschap dat je voelt als if je wordt gedoven door de macht van iemand. Dus whatever the issue en de situatie is, je beëindigt een machtige spel als dat was jou of iemand die doet dat. Je beëindigt dat situatie in je leven in de maand van september. This is een fire energy dat komt op voor jullie. Jullie numbers zijn 4, 7 en 16. Jullie nummers zijn 4, 7 en 16. In de maand van oktober kom je achter en je hebt de licht is geschijnd over iets, over iemand. Ik ken je man, je vriendinnetje, je man, je vrouw, je vriendinnetje, een kind, whatever it is, iets komt uit over de liefde van je leven. Dus de liefde van je leven is altijd je kind of je man. En als je hebt geen man en geen kind, is dat je komt achter wat het is. Wat voor liefde wil je in je leven? Wat voor man, wat voor vrouw? Wat ben je op zoek? Zo het is opeens in oktober komt dat wordt dadelijk naar jou naartoe. Oké? En dat is positief. Het is de energie van een emotional maand oktober. Maar het is positief, want vanwege door liefde komt op. Nou, de maand van november is er nog een waterenergie. En het is geheim in een corporation. And this is good omdat this issue and the situation some come out with geheim in een overheidsinstitutie. Maar je staat stevig. Geheim in een overheidsinstantie waar die heeft iets gedaan en de geheim is boven water gekomen. En de waarheid en je staat steviger in je schoenen vanwege dat u zelf heeft uitgevonden. En dit is best wel goed. Dat was een overheidsinstantie dat heeft geheim gehouden en iets gedaan in het geheim en het komt boven water. En je staat stevig in je schoenen over een issue en een situatie dat is jou gepleegd. Oké, en eindelijk is zoiets als jaren, je was niet van op de hoogte wat is gebeurd en nu komt het boven water. Dus dat is geheim. Ik ken in een organisatie, institutie, ik ken in een huge corporation en alles komt bovenop in november.
Nou, december is een beetje een rare maand, omdat die energie van de toren. En de toren is altijd dat iemand wordt plotseling uit je leven of iets wordt plotseling uit je leven. En ik kan het hangt vanaf. Ik ken positief of ik ken negatief. Dus ik ken dat een kind gaat voor oud huis, kan verhuizen. Of een situatie waar een kind was in de ziekenhuis, die kwam of een ongeluk. Of sommige van jullie willen iets nieuws kan beginnen. En een situatie, een blokkade tussen u en een kind. Name it. Whatever the issue and the situatie is. Ik zie genezen kom hierin. En ik zie een positive alignment van energy. Omdat whatever the issue en situatie is in december, this wordt uit je leven weggehaald. En je voelt positive alignment van energy. Dat komt binnen. En dat is best wel goed. Oké? Dus. Positive. We gaan even kijken wat aan de energy komt op voor jullie. Jullie hebben de color zwart. En de color zwart is dat de feminine energy komt op om te zeggen luister naar je intuition. En voor jullie dames is so it says this year is a feminine year voor jullie weegschaal. Omdat je kleur is zwart, blauw, oranje, brown en rood. En het is over luister. Luister naar je innerlijke gids, oké? Luister naar de feminine kant van jou. Het is over femininity in this year. Whatever the issue situatie is, it's over femininity in this year, oké? En this is positive alignment van energy dat komt op. De andere energy is de engel van Atlantis en het is Archangel Raziel. Je moet opnieuw gaan dromen om een nieuw start in je leven om te krijgen. Dus whatever dat speelt in je leven, je krijgt een nieuw start, je krijgt een nieuw opening, komt op in je leven. Gebruik deze vanwege door dat positieve, krachtige alignment van energy komt best wel op voor jou. Oké? Dus this is echt, ik vind die energy van jullie is ongelooflijk krachtig. En dat is best wel positief in alignment van energies. Oké? Dus dat is best wel goed. Dames en heren, ik ga je wensen een zeer krachtige jaar. Ik spreek jullie best wel voor de kwartaallezing. Niet alle maanden in de jaar kan goed zijn. Alleen als het jaar. Ik zie jullie clear op karmatic situatie. Namaste, tot volgende keer.